Vandaag heb ik het over Jan Luiken. Hij leefde in de 17e eeuw in de noordelijke Nederlanden en was toen een bekend dichter en tekenaar. Deze portretten met een rijmdicht van een tijdgenoot zijn een eerbetoon aan hem. Ik veronderstel dat Jan Luiken al overleden was toen hij zo in de bloemetjes werd gezet. Ik lees dat gedicht eens voor. Dit is Jan Luiken, nee, het is maar de schets van het wezen. Zijn geest op God gevest, bestraald met hemelslicht, door sterk geloof en hoop van de aarde omhoog gerezen, leeft in zijn heilzaam werk van prentkunst en gedicht. Nog speelt zijn zedigheid en aandacht in de trekken van dit gelaat om elk tot godsvrucht op te wekken. Die hommage klinkt in onze oren ongewoon, want in onze tijd worden mensen vooral geprezen omwille van hun uitzonderlijke prestaties in de sport, de cultuur, de wetenschap of de politiek, maar niet omwille van hun geloof in God. De etsen van Jan Luiken hebben een sterk moraliserend karakter, want hij combineert zijn tekeningen vaak met een commentaar waarin hij anderen vertelt hoe ze zich zouden moeten gedragen. Dat zie je ook in de reeks waarin hij 100 verschillende beroepen heeft uitgebeeld, waaronder ook de uurwerkmaker, die toen de horlogemaker werd genoemd. Moraliseren heeft een negatieve bijklank. Van Dale Online definieert moraliseren als voortdurend wijzen op morele maatstaven. Het woord voortdurend impliceert een drammerig gedrag, waarbij iemand te pas en te onpas zijn mening geeft over wat anderen zouden moeten doen. We denken daarbij in de eerste plaats aan de gebruiken in vorige generaties, maar de nadruk die vandaag soms gelegd wordt op politieke correctheid is een eigentijdse vorm van moraliseren. Moraliseren is van alle tijden, maar de inhoud van de boodschap wijzigt. De negatieve bijklank heeft meerdere redenen. Het feit dat iemand anders ons zegt wat we moeten doen, kan een beknotting zijn van de persoonlijke vrijheid en verantwoordelijkheid. Moraliseren is vaak synoniem van een liefdeloze, harde toepassing van regels, zonder rekening te houden met verzachtende omstandigheden en zonder vergevingsgezindheid. Vaak werden ook zware, nutteloze regels opgelegd, zoals ook Jezus de Farizeeën verweet. En misschien spreekt de moralist slechts uit eigenbelang, om zijn eigen positie te versterken, terwijl hij zelf niet volgens die principes leeft. Geen van die kritieken was van toepassing op Jan Luiken, want hij stond bekend als een minzaam man, die nadat hij op 26-jarige leeftijd een godservaring had, zich zijn ganse leven heeft ingezet om anderen te helpen. Hij behoorde ook tot een kerkelijke stroming die tolerant was en uiteenlopende meningen accepteerde. Moraliseren heeft soms niets te maken met eigenbelang. Het kan erop wijzen dat je met de anderen inzit. Wanneer het lot van de medemens je onverschillig laat, zal je hem niet zeggen hoe hij zich moet gedragen. Maar wanneer je wil dat hij of zij gelukkig is en bespaard blijft van moeilijkheden, dan moet je misschien wel je mening geven. Zeker wanneer je ervan overtuigd bent dat je het antwoord hebt. Die positieve vorm van moraliseren gebeurt ook in onze tijd. Maar we noemen het dan anders. We hebben het over een sensibiliseringscampagne. Ik denk aan overheidscampagnes voor verkeersveiligheid of gezonde voeding en aan de ontradende teksten en de gruwelfoto's op de sigarettenpakjes. Dat zijn moraliserende boodschappen gericht op een gezond lichaam. Dat is natuurlijk ook zo bij de adviezen van onze huisarts.
Luiken was maatschappelijk erg actief en betrokken met mensen in moeilijkheden. Zijn moraliserende boodschappen passen niet echt in onze tijd, maar ze zijn wat mij betreft onverdacht. De Bijbel bevat veel moraliserende boodschappen die Jan Luiken in zijn werken opneemt. Die Bijbel neemt in Gods bewustmakingscampagne een prominente plaats in, want hij bevat woorden van God over hoe we ons moeten gedragen, hoe we de anderen moeten behandelen en omgaan met de schepping, wat we best doen en wat we moeten nalaten. Maar belangrijker nog dan die moraliserende boodschappen is het feit dat Gods boek uitlegt hoe je met God verzoend kan worden. Hoe een mens die ten dode is opgeschreven, nieuw leven krijgt. Zo kom ik terug bij die hommage waarmee ik ben begonnen. Jan Luiken wordt daar voorgesteld als een man wiens geest op God gericht is en die bestraald wordt met hemels licht. Iemand die omhoog geheven wordt door sterk geloof en hoop. Daar vond hij zijn levenskracht.